once far away from my Savior, and as wild as a sinner can be. And I wonder, Christ, my Redeemer, can save a poor sinner like me. I wandered in that lonely hour, not a ray of light could I see, and the thoughts filled my heart full with sadness, Papa, not sinner like me. One day as I was walking, a voice sweetly whispered to me, "Say Christ the Redeemer has power to save a poor sinner like me." Jesus said, "Come unto me, all that labor and heavy laden, and I will give you rest." No longer in darkness I'm walking, the light is now shining on me, and now unto others I am telling how I save a poor sinner like me. And when life's journey is ended, and I, the dear Savior, shall see her present forever and ever, by saving a sinner like me. I praise Him forever, for and ever, for saving a sinner like me. Buonanotte Romana. Noche. Ik sta hier om een getuigenis te geven. Ito pala akin ang padunami testimonio. En omdat het voor mij makkelijker is om in het Nederlands te dat in het Nederlands doen. So para mí es más fácil para dunele de holandés. Ahora me está dunele de holandés. En er is altijd een tekst die de Heer God tegen mij zegt voordat ik ergens aan ga beginnen. E um texto que o Senhor deve saber tudo bem para começar com algo. Die mij kracht geeft en dit is de tekst. Quando na minha força, então sabe que está Esta parada em Deuteronômio 31, versículo 6. Esta diz: "Seja fuerte e tenha coragem. Não tenha medo ni temla para nada, pois o Senhor, o Deus, está um que vai cubo. Ele não falhava ni abandonava." Amen. Amen. En met deze woorden wil ik hetgene geven waarom ik bij Christus ben gekomen. Eu falava aqui que bem interessante de como ia vir na Jesus. Ik weet dat velen van jullie hier aanwezig ook heel veel dingen hebben meegemaakt in hun leven. Misako hoop je bos na kinana apasa hoop ik ons in bida. Heel vaak zeggen, waarom maak ik al deze dingen mee? Hoop je met de pensen die kom je pas met tante kosten sineki. Waarom gebeurt het alleen met mij? Die koort passa kom je zo. Terwijl er zoveel mensen zijn waarbij slechte dingen gebeuren. Kamine ko die hoop je en de ko die hoop ik ons maar te passen kuna. Maar wanneer je klein bent, dan vraag je af, hoe kan het nou? Waar is dan die God? Pero ahora dat je kind wat de bisa comportar, onde Dios está. Dus toen ik klein was, ben ik verkracht. Dus ahora me dava tamu dat je kind me awardo viola. Ik ben aangerand. Mi a na nasi
Malu sedimi. En dit is dus meerdere malen gebeurd. En deze passa diferente bia. Ik ging naar de kerk Mitaba to bij misa. en ik vroeg me af, waar is dan die God die er altijd is? Mitaba to punta mi mes onde het Dios ita. En bij de kerk waar ik ging, waren alle mensen waren koud. En toen hij misa kwam, dan bij toen en dan wat frio. Er was daar geen liefde. Nota wat ting amor. Vanaf 12 jaar zei ik, deze God, ik wil niks met jou te maken hebben. Feminist dos me pisem no que nada de hace que Dios aquí. Je was er niet wanneer ik het nodig had. Toen nota wat te horen dat die mister dibo. Dus ik zou voor mezelf opkomen. Ora mi meslo sali pa mi mes. Dus op dat moment ging ik overal waar ik ging, was ik aan het vechten. Die momento é tudo como ele come vai met te brinca. Want ik zei, niemand zal mij ooit meer aanraken. O so mi pisa nunca mais quando lo mishi kumi. En ik was iemand die het goed deed op school. Ando me tava tão ele que tava assim boa na school. En het gebeurde net buiten bij mijn school. Ando ela passa net para fora de minha school. Nu begrijp ik dat Satan daar was om mij kapot te maken. Agora eu como né custa de nasa para é não para quebrar me. Maar er is geen God die jou uit alle ellende kan halen. Pero não tem Deus que essa cabo feito é ellende na ei. Na mijn leven kwam ik ook nog in 10 jaar huiselijk geweld. Depois eu vira maar viva 10 anos de violência domestico. Dus wanneer je denkt van, oh het gaat nu eindelijk goed, gaat het weer slecht. Dus waarom pensa que a outra vai bom, a outra vai mal atrobe. Ik voelde me zo slecht, ik voelde me verrot. Met dat is team assim malu meneer Putri. Het was alsof je een bloem had waarbij alle blaadjes vanaf hebt geplukt. Esta maneira que eu mesmo flor que bota kita tudo blaadje na fiji. En zo voelde ik mij. É assim mesmo que eu sinto me mes. De dokters constateren PTSS, posttraumatisch stressstoornis. É dokter constatar pós-traumatische stressstoornis. Dus wanneer iemand normaal gesproken stress heeft, dus stress is tot hier. Ora como ele tem stress de maneira normal. Wanneer er iets gebeurt, stijgt jouw stress naar boven. Ora quando algo passa, o stress está subir. En dan gaat het weer sneller omlaag. Agora daarbij lier boven. Bij mij was mijn stresslevel elke dag hier. Zeker mijn stress, mijn niveau de stress wordt sempre aqui na. Ik was altijd alert voor iemand die mij kwaad wilde doen. Me tava na turpia alerta para isso, único que assim me dá. Of iemand in mijn omgeving. Of único de mijn vecindario. Dus wanneer er echt iets gebeurde, was mijn stresslevel gelijk nog hoger. Het pensei, ora que algo passa, mijn niveau de stress wordt subir mais alto. En dat bleef dagen of weken zo. En dat was aquela dia na, en toch semana assim. Ik was heel depressief. Me tava te hoop depressivo. In 2001 probeerde ik zelfmoord te plegen. In 2001 me apurava para matar minha culpa. En laat me je zeggen, wanneer je Satan in zijn grip hebt, en dan gaan we besaben, ora que Satanás tem bod de su garra. Dan is het alsof niks jou boeit op dat moment. Ik had 2 kinderen. É da maneira que eu nada não tem importava para mim, tava tendo 2 Het deed niet pijn wanneer ik met het scheenmes bij mijn pols ging. Não tava assim ni dolor, ora que me vai com na minha pols. Maar God stuurde op dat moment iemand de kamer in zonder te kloppen. Ora, em momento Deus amana gente minha kamer, dentro minha kamer sim a toca minha porta. En het was alsof ik op dat moment gewoon uit een andere macht gehaald werd. En de maneira que eu ora me abordo sacar com outro poder. Daarna ging het leven nog steeds. Ik raakte mijn broers kwijt, dus zo kan ik nog veel meer dingen vertellen, maar ik weet dat jullie ook deze dingen meemaken. Depois passou op coisa, mas para mim irmã e passou op coisa para mim saco você não tá, mas passou nem op coisa. En deze week zei God tegen mij deze getuigenis te geven. E esse maar aqui Deus me sabe para mim doen dat testemunho aqui. En ik weet dat iemand vandaag aanwezig is waarvoor ik dit moet brengen van Jezus. E me saco tu ele a presente de como me será três saque dilante. Niet omdat ik het heb meegemaakt. Não passou a mim passa dentro. Maar omdat God mij eruit heeft gehaald. Amen. Pero pastor a Deus essa carne fez. Want God is de overwinnaar, hij kan je genezen. Pastor a Deus está examinador, é vencedor, é procurado. Hij kan jou weer gelukkig maken, hij kan jou zijn liefde geven. É possível feliz, é por donar o seu amor. Geen enkele dokter kon mij helpen, ze wilde antidepressiva geven en mijn kliniek stoppen. Nem dokter pode dar, nada quer donar antidepressiva e será me de clínica. Want ik was als een lopende bom. Pastor me dava da maneira bom que tu vai pular. En heel agressief. Então vou agressivo. Maar toen ik Jezus ontmoette in 2011, pero ora me encontrei Jesus em 2011. Was hij degene die de leegte in mij kon vullen. Hij was degene die mij kon genezen. Hij was degene dat wanneer de hele wereld op mij had geschopt, hij daar stond met zijn liefdevolle armen. En wanneer je voor deze wereld een mislukking bent,
Um fracasso para el mundo aqui. Ben je voor God een parel in zijn ogen. Bota para Deus perla dentro En hij zal jou weer gebruiken om andere mensen aan te moedigen. E ele usava para encorajar outra menina. En er is een Bijbeltekst waar ik mee wil af te sluiten, die God mij toen heeft laten zien, staat in Jesaja 54, vers 4 en 5. E tem um Bíbeltexto que Deus me a mim agora aqui para me visar. Jesaja 54, 54. Dus Jesaja 54:4. Ele diz: não tenha medo, para sobre lobo não guarda bronca, nem sentir humilhar, para sobre a cara não quer na vergonha, mas lobo lubida e vergonha de boa juventude e lobo não guarda mais de reproche que botar viúva. Amen. En wat ik hier wil zeggen is, ik heb na deze lente heb ik mijn opleiding opgehad, ik heb mijn HBO gedaan. Então, quando eu visa, depois de tudo é coisa normal na aqui, me acaba mi estudio, me assim mi HBO opleiding. En de Heere God die gebruikt mij in zijn momenten wanneer Hij mij nodig heeft. E o Senhor está usando na seu momento na hora que tem mistério de mim. En daar prijzen we God voor, want Hij is degene die mij nooit en nooit in de steek zal laten. En essa é a nossa glória a Deus, porque pastor, esse é som que nunca nos leva a nós. Amen. Agora eu quero pedir a Turende, é só um pouco acompanhar-me de Rudia, por a Ciele, e é um planta para, porque são que sentada a meta Ciele, nós também tem oração. Laten we eerbiedig zijn. Almachtige Vader in de hemel, uw naam worden geheiligd. O Vader, u bent groot. Heer, kom bij ons, Heer Vader, nu dat wij allemaal nederig hier voor u aanwezig zijn, Heer Vader. We vragen u, Heer Vader, vergiffenis voor alles wat wij verkeerd hebben gedaan in uw aangezicht, Heer Vader. Moment, Heer Vader, dat wij denken dat wij veel kunnen, Heer Vader, maar dat wij niet zonder u kunnen, Heer Vader. O Heer, we vragen u voor de zalvende leiding van uw Heilige Geest. Laat u met ons zijn, Vader, in waarheid en in geest, Heer Vader. Laat u ons inzicht en wijsheid geven, Heer Vader, zodat wij ook, Heer Vader, alles wat u ons wil laten zien, Heer Vader, dat wij dat ook kunnen begrijpen, Heer Vader. O Heer, we zijn hier vandaag aanwezig, Heer Vader, omdat wij willen veel, Heer Vader, maar we kunnen het niet alleen, Heer. En o Heer Vader, wees met elk een van onze broers en zussen hier, Heer Vader. Wees ook met de zuster, Heer Vader, met de getuigenis dat ze net had, Heer Vader. Maak haar sterk, Heer Vader. Maak elk een van ons hier sterk, Heer Vader. En laat ons onze ogen richten op de Heer Jezus, Heer Vader. Omdat Hij de enige is, Heer Vader, die alles kan, Heer Vader. En door Hem, Heer Vader, kunnen wij dat ook, Heer Vader. Geef ons van uw liefde, Heer Vader, van uw kracht, Heer Vader. Dat vragen wij, Heer, niet omdat wij het hebben verdiend, maar door middel van uw genade, Heer, vragen wij dit alles in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen.